Wil je ook een kop thee? Nee, dan moet ik de hele nacht naar de play. Nou, theetijd. Vertel maar, met wie ben jij aan het appen? Ik zie alles. Ik heb dat al lang door. Want je bent geen Candy Crush aan het doen. Normaal zit je altijd op Candy Crush, maar... Vertel maar. Misschien ben ik wel met iemand aan het appen, ja. En die is zo leuk. Laat het maar gewoon zien. Doet er niet toe wie het is. Die ken je toch niet. Als je me niet laat zien of vertelt wie het is, dan kan ik ook niet zeggen of die wel ken, ja of nee. Ik ken heel veel mensen hoor. En als, zal ik je eerlijk advies geven. Laat maar gewoon zien. En geen foto van juli 2012 op de Instagram. Gewoon een foto zo hoe die nu is. Je hoeft niet helemaal terug te gaan zoeken om de perfecte foto te vinden hoor. Ik weet wel hoe dat gaat. Jij kent wel erg veel mensen. En jij kan ook overal achterkomen. Dus misschien moet ik het toch maar even laten zien. Wacht, ik ga een foto zoeken hoor. Nou. Te heet. De thee is te heet. Hij of wat, dat ga je me niet menen. Dit meen je niet serieus. Dit is een grap. Zeg dat dit een grap is. Ik hoop voor je dat dit een grap is. Nee, dit is geen grap. Nee. Ben jij serieus met mij? Die is echt niet goed voor jou. Dat is echt helemaal niets. Mijn thee is eigenlijk nog te heet om te spillen. Maar goed, hier gaan we. Jij wilt mijn eerlijke mening altijd. Weet je van wie dat de ex is? Wat die haar heeft aangedaan? Hoe die zich gedraagt? Niet? Mijn god, nou heb je even. Daar heb ik nog wel heel wat verhalen over hoor. Normale mensen vinden mij niet leuk. Of ze zitten in de criminaliteit. Of er is wel iets anders. Maar een normaal mens vindt mij meestal nooit leuk. Dus ja, ik dacht al, er zal wel iets zijn. Er moet een addertje onder het gras zitten of een aap uit de mouw komen. Oh nee, helemaal niets voor jou. Afschuwelijk. Kappen daarmee. Nu afkappen. Oh, ik ben altijd eerlijk tegen je en ik zeg het je, dit moet je niet doen. Dit is niet goed voor je, dit wil je niet. Dat is alles behalve wat jij zoekt en ik ken jou. Ik weet hoe jij in elkaar zit. En ja, nee, nee, ik zou het echt niet doen hoor. Ik red hierbij je leven. Maar goed, ik ben nu eerlijk, je moet het zelf weten. En ik zal zeggen, wordt vervolgd door jullie. Maak het verhaal in de comments maar af.